SP, D66, Partij voor Zeeland en GroenLinks dienen tijdens de Statenvergadering een motie van wantrouwen in tegen gedeputeerde staten. Het wordt hen kwalijk genomen dat zij niet tijdig hebben overlegd met de Provinciale Staten over de 57-plus-regeling voor ambtenaren. De bewuste informatie kwam wel erg laat naar PS. En voor een deel ook nog op ons verzoek. En daarmee heeft het college het zichzelf en ons moeilijker gemaakt dan in onze ogen nodig was. Provinciale Staten hebben uit de pers moeten vernemen dat dit collegebesluit was genomen. Waarom heeft u de Staten niet desnoods vertrouwelijk geïnformeerd? Communicatie is op elk niveau, in elk overleg en bij elk besluit cruciaal. Het was een bijzondere dag in Middelburg omdat er maar liefst 2 moties van wantrouwen werden ingediend tegen het college van gedeputeerde staten. De tweede motie van wantrouwen ging over de ontpolderingsdiscussie. Later meer hierover.